Nou, Koningsrijksdag is eigenlijk de dag waar we bij vieren of eigenlijk stilstaan dat het statuut is getekend natuurlijk. Vandaag is dat, nou niet vandaag, we vieren het later. Maar het is deze maand 70 jaar. En daarbij staan we stil, maar we kijken ook naar de toekomst. Dus daarom hebben we dit jaar als thema Koningsrijksdag The Next Generation. Om eigenlijk stil te staan wat de toekomstige studenten, dus de bestuurders van de toekomst, later kunnen doen met alle eilanden en landen die horen bij de Koninkrijk Nederlanden. Ja, we hebben eigenlijk voor dit dag hebben we 5 workshops. We hebben een workshop Caribische mode van toen. We hebben een workshop over dekolonisatie. We hebben een workshop over de democratie in de Koninkrijkslanden. En we hebben een workshop Tamboe. Zijn dat 5 of zijn dat 4? Nou, heel goed. Die spelen nu af voor 45 minuutjes ongeveer. Daarbij wordt eigenlijk alles gegeven omtrent die thema. Wat te maken heeft met het Koninkrijk. Om mensen even wijzer te maken van wat voor moois er ook allemaal in het Koninkrijk ligt. En welke kansen. Daarna komt er een plenaire gedeelte. Waarbij er een spannende paneldiscussie zal zijn. SC-wedstrijd waar Universiteit Utrecht, Curaçao aan mee heeft gedaan. Aruba aan mee hebben gedaan. En daar gaat ook een prijswinnaar uitgereikt worden. En die zal René Zwart geven. En dan ook een hele leuke feestelijke afsluiting. En dan komen echt hele leuke spannende mensen aan die allemaal wat te maken hebben met het Koninkrijk. Komen lekker gezellig bij elkaar en dan gewoon even reflecteren en kijken naar de toekomst daarvan. Komen jullie op het thema Next Generation? Omdat we echt hebben gemerkt dat er heel veel wordt gekeken naar vroeger. En dat jongerenparticipatie echt best wel belangrijk zijn. Want met elke thema heeft jongeren te maken. En hoe mijn docent het altijd zegt, Marcia Daniels, wij zijn nu echt van de oude garde. Op een keer gaan wij weg. En dan moeten wij de rugzakje overnemen. Dus daar dus de volgende generatie. Dus dat de volgende generatie bewust is van dat er een koninkrijk is. Dat je dat ook kan besturen en wat je daarmee kan doen. En wat dat kan betekenen voor de mensen die ermee te maken hebben. Voor ons op de Haagse Hogeschool heel belangrijk. We zijn ook de enige met deze curriculum. Dus wij zien het heel veel waarde in. En we hopen eigenlijk dat heel Nederland en mensen daarbuiten dat ook gaan zien. Dus voor ons is het super belangrijk dat die mensen en die doelgroep die best wel vaak onderbelicht worden, ook tot de licht worden gebracht. En weten van, hé, wij zien jullie. Wij willen wat we doen. We willen leren van jullie. We willen leren met jullie. En samen het een betere toekomst geven. Als je ook bijvoorbeeld met mensen spreekt van Aruba, want daar vliegt de minor ook naartoe. Dan weet je ook van, ja, weten jullie wel wat het Koninkrijk is, wat dat met ons heeft gedaan? En dan vaak krijg je als antwoord nee. Maar wij studeren ze hier echt op, leiden ze hier eigenlijk op om hun wel te beseffen wat dat kan betekenen voor iemand. Wat het eigenlijk in het algemeen betekent en wat je daarmee kan doen. Dus ja, ik denk het wel. Hier nu wel. We hopen uiteindelijk in heel Nederland, maar dat is het doel. Dus hopelijk als iedereen dit ziet, dat ze denken van, nou, ik wil ook hier deel van zijn.